19e vers van Psalm 89. Gedenk, o Heere, hoe zwak ik ben, hoe kort van duur. Het leven is een damp, de dood wenkt ieder uur. Zou het mensdom dan vergeefs op aarde zijn geschapen? Wie leeft er die de slaap des doods niet eens zal slapen? Wie redt zijn ziel van het graf? Hij houdt ons als tevoren, gelijk gij bij uw trouw aan David hebt gezworen. Het 19e vers van 89. Lezing uit Gods heilig en onfeilbaar woord vindt u opgetekend in het evangelie naar de beschrijving van Lucas, daarvan het 19e hoofdstuk, vers 1 tot en met 10. Vooraf stellen we ons onder de tucht van de heilige wet, Heere, aangezicht zoeken. 1 dag afgezonderd van de dagen van de week, opdat we in uw huis vergaderen zouden, tot een dankdag voor gewas, visserij en arbeid. Heere, wat we mogen opmerken is dat u niet doet nadat we waardig zijn of verdiend hebben. Want als we daarop zien, zou er geen plant kunnen groeien, geen vis gevangen worden. En zou onze arbeid er niet zijn. Maar u doet uw zon opgaan over boze en goede. Het is uw goede tierenheid. Ach, dat we het opmerken mogen, ook dit morgenuur. Daarin dit opmerken dat u geen lust hebt in onze dood. Maar dat we tot bekering komen en leven. We hebben het gehoord van die man, die Zacchaeus. Heere, wat bent u goed voor een slecht mens. Want u bent gekomen om te zoeken en zalig te maken dat verloren was. Ach, wij bidden u dat het niet alleen Zacchaeus in de schrift is, maar dat er hier nog Zacchaeusen zijn, mannen en vrouwen, die van u worden opgezocht. Die bij u ontvangen dat leven dat in u is. En dat
Met die Zacchaeus moeten zeggen, alle schatten van de wereld zijn niets. Bij die enige schat, die schat des harten, de welk is Christus alleen. Zegen deze dag daarvoor, hoewel we ook staan, terwijl een onzer na een toch korte ziekte ingegaan is in de eeuwigheid. Eén vrouw achterlaat, geen kinderen. Welk een grote eenzaamheid voor zulke weduwe. Maar heren, uw woord zegt dat er weduwen zijn die waarlijk weduwen zijn. Die hopen op God. Want u noemt zichzelf een vader der wezen en een man der weduwe. Ach Heere, u bent de God van uiterste rechtvaardigheid, maar ook grote barmhartigheid. Gedenk er, de ouders die nog leven, verdere familie. En dat ook dit sterven, eens sterven bewerkt aan alles wat wereld is. Opdat het leven gevonden mocht worden in hem die zegt, ik leef en gij zult leven. Open de schriften alstublieft. Heere, dat is een werk van uw geest. Wij kunnen dat overdacht hebben. Wij hebben dat overdacht. Maar preken, dat is uw werk. U hebt gezegd tegen de discipelen, ze hoeven het zelfs niet eens voor te nemen. In die uren dat ze verantwoording af mogen leggen. Want dan zult u, o Heilige Geest, dat geven in hun hart en in hun mond. Zonder malen en zonder buidel zijn ze uitgegaan. En dan komen ze terug en dan zeggen ze, dan zegt u, hebt het u aan niets ontbroken. Dan zeggen ze, nee Heere, aan niets ontbroken. Aan helemaal niets. Ach, dat vernedert, maar dat verhoogt u. Gedenk de gemeente in haar zorgen, in haar noden, in haar moeite en verdriet. Gedenk de raad der kerk en ieder die verantwoordelijkheid draagt. Heere, één ziel verloren is al verloren. En het zijn allemaal zielen, eeuwigheidswezens. Ach, gedenk nog des ontfermens in het midden van uw toorn. Heere, we dragen u op het werk op de scholen dat mocht plaatsvinden. Het werk in de visserij, het werk op het land, de arbeid waar dan ook. We dragen u op onze verzorgsters van gezinnen, moeders in het huis. Vaak één zware taak en het wordt niet eenvoudiger. Heere, geef ze moed en krachten, als ze hopend op u wachten. Gedenk ook de vaders, voorgangers des huizes, priesters in de gezinnen. Wilt u ze leren en bekeren, opdat ze niet van horen zeggen hoeven spreken, maar dat ze mogen spreken van ik heb het zelf uit zijn mond gehoord, wat sterveling zou me schenden. Ach Heere, we zijn de mensen van uw weldaden niet waardig, maar u mogen ons ook dit morgenuur aanzien in die biddende en dankende hoge priester, die met een dankoffer de dankbaarheid van uw volk moet verzoenen. Want wat is dankbaarheid? Ontferm u onzer, om Jezus willen. Amen. Zacchaeus, op het tollenaar, om tollenaar
te zijn moet je slecht wezen. En om oppertollenaar te zijn moet je dubbel slecht wezen. Want wilt ge voortgaan in het kwaad en de beste zijn, moet ge de slechtste worden. Daarom werden tollenaars ook altijd genoemd met openbare zondaars. Tollenaars en zondaars. Wat waren tollenaars, geliefden? Wel, tollenaars pachten. Dus die betaalden een zeker bedrag aan de Romeinse overheid om de belasting te innen. Dus zij inden de belasting voor de onderdrukkende, vreemde overheid. En wat ze deden, ze vroegen meer dan geoorloofd was. U ziet dan ook later dat Zacchaeus zegt, wat ik door bedrog ontvreemd heb. En hij had wat ontvreemd, geef ik viervoudig weder. Dus hier is een dief, een verrader van zijn eigen volk, een oppertollenaar die zalig wordt. Want ik lees aan het einde van de pericoop, dan lees ik dit, groot is dat, dat hij nou gekomen is, de Zoon des mensen, om te zoeken en zalig te maken, dat verloren was. En dan zie je ook de vrucht. Dan komt er een dankstond in zijn leven. Want dan zegt hij, de helft van mijn goederen geef ik de armen. Is hem niet gevraagd hoor. De Heere zegt niet, dan moet je de helft dus weggeven. Dan is het geen dankstond heen. Maar hij kon het in zijn zak niet houden. Want hij had een andere schat gekregen. De schat des harten. Christus de zaligmaker. Voelt u? Kwam hij los aan zijn geld te zitten, mensen. Een gat in zijn portemonnee. Voor de waardij van de heerlijkheid van Christus. En wel. En hij zegt, wat ik nou gestolen heb, hij zegt, ga ik viervoudig. Hij moest voor de wet eigenlijk maar tweevoudig terugbetalen. Maar hij zegt, ik ga het verdubbelen, zegt hij. Ik ga overal heen waar ik gestolen heb. Kijk, dat is een echte vrucht van bekering. Die zeggen niet, nou ja, ik ben bekeerd en mijn zonden zijn vergeven, nou ga ik maar verder. Nee hoor, nee. Nee. Dat moet hersteld worden. Dat kan zo niet blijven. En dat gaat hij doen ook. Gaat hij doen. We letten in de eerste plaats erop dat hij een ongelukkige farizeeër was. Niet een ongelukkige tollenaar. Ik hoop u dat voor te stellen. 2, dat hij de Heer Jezus wilde zien als die voorbij ging. Hij wilde de Heer Jezus zien als die voorbij ging. En dan het laatste. De Heer Jezus, de Zoon des mensen, zoekt het verlorene. Want u leest hier, hij zegt, Zacchaeus, haast u, kom af. Ik moet heden in uw huis komen, nietwaar. Blijven, ga nooit weer weg. Gij zijt mijn kind en ik ben uw God. Ga nooit meer weg, nooit meer weg. Kijk, dat is genade. God gaat nog, als God zijn volk opgezoten, gaat nooit meer weg. U wel, maar hij niet. Want hij is gekomen om te zoeken en zalig te maken. Dat verloren was, geliefd. Dus 3 gedachten. Een ongelukkig mens. Ik zal u dat aantonen. 2. Hij zocht Jezus te zien. Die zou wel voorbij gaan. En het 3. Zacchaeus, haast u, kom af. Ik moet heden in uw huis blijven. En zie je de vrucht daarvan. Een nieuw leven. Een verzoend leven. Met ene waardij. De parel van grote waarde. Christus. Alleen. Wij willen eerst nog zingen. En dan heb ik nog een paar mededelingen.
We willen zingen van Psalm 73, 13 en 14. Ik lees ze niet, maar ik heb nog wat mededelingen. In de dienst van de offeranden wordt uw gave gevraagd. In de eerste rondgang dankdagcollecte voor de diaconie. De tweede rondgang dankdagcollecte voor de kerk voor Dijk ten bate van rente en aflossing van de Rehobothkerk. We bevelen deze collecte heel hartelijk in uw offervaardigheid aan. Aanstaande zondag 9:30 kandidaat PD van den Boog gaat het Tolen. En om 3:30 dominee JW van Estrik uit Goede Reden. Tot zover de mededelingen. Laten we nu zingen de aangegeven psalmversen. Jericho was een vervloekte stad. Als de Joden uit Jeruzalem naar Samaria gingen
gingen ze zeker niet door Jericho. Want u weet uit de geschiedenis dat nadat Jericho verwoest was, dat land geploegd en met zout besprengd moest worden. 1 vervloekte stad. Op de dood van een van de kinderen van een koning is die stad herbouwd. En wel gemeente, ik zeg het al, de Joden gingen er niet door, maar maakten een grote omweg. Maar de Heer Jezus gaat er wel door, want die zoekt vervloekte zondaar. Eerst buiten de stad, dat heb u kunnen lezen in het voorgaande hoofdstuk, was Bartimeus. Die zegt, ontferm u mijner. Hij zei, die mag zien. Hij vroeg om genade. En hij heeft de Heer Jezus gezien. Zalig gezien. Dit is wat hij. En dan gaat het verder en dan gaat hij door Jericho. Hij zegt niet, we gaan een ommetje lopen. Nee, waarom niet? Hij moest door Jericho gaan. Later zegt hij het, ik moet heden, van mijn vader, in uw huis blijven. De kerk kan niet zalig worden, dat zeggen remonstranten. Maar de Bijbel zegt, de kerk moet zalig worden. Omdat God het wil, naar zijn eeuwig welbehagen. Daarom zegt hij, ik moet. Maar waarom wilde nou deze Zacchaeus de Heer Jezus zien? Er staat, en hij zocht Jezus te zien en kon niet. Nee, staat er niet. Er staat, hij zocht Jezus te zien wie hij was. En kon niet vanwege de schade. Staat eigenlijk in het Grieks dit. Hij zocht Jezus te zien of hij die was. Waarom staat dat er? Wel gemeente, ongeveer een jaar daarvoor was er een prediker aan de Jordaan. U weet, Jericho lag aan de Jordaan. En welke prediker was dat? Wel Johannes de Doper. Die predikte bij Bethabara. Bethabara is de overgang waar het volk Israël uit de woestijn het beloofde land ingegaan is. En de eerste stad was Jericho. U weet de geschiedenis. En Johannes de Doper predikte bij Bethabara het koninkrijk Gods. Hij zegt, je moet niet een aardskoninkrijk ingaan, maar een geestelijk en eeuwig koninkrijk. En dan predikt hij die 2 dingen. Scherpelijk de wet. Tot ontdekking. Scherpelijk. Want u weet, als ze straks gedoopt worden, komen ze tot een belijdende, wenende hun schuld. Maar hij predikte niet alleen scherpelijk de wet. Hij predikte ook het evangelium. Hoe weet u dat wel? Dan wijst hij en dan zegt hij, zie het lam van God dat de zonde der wereld wegneemt. En dan wilde Zacchaeus zien dat lam van God. Dat de zonde der wereld wegnam. Of hij die was. Want Zacchaeus was rijk, maar straatarm. Zonder God en zonder hoop in de wereld. Was rijk voor de wereld. Straatarm met een ongeredde ziel. Op weg reizen naar die grote eeuwigheid geliefd. En hij wilde Jezus zien. Dat lam van God.
was een klein mannetje. En als hij wilde zien, dan drukten de mensen de schouders tegen elkaar en zeggen: Zacchaeus niet. Als ze een tollenaar zagen, draaiden ze hun hoofd om en spuwden op de grond. Verachtelijk. Iedereen kon bekeerd worden, maar Zacchaeus niet meer. Nee. Dat heb hij geweten. Hij werd gerekend, tollenaar en zondaren, openbare publieke vrouwen. Met andere openbare zondaren hoorden tot datzelfde gedeelte, geliefden. Dat leest u in de schrift. Dus als Zacchaeus de Heer Jezus wilde zien in de straten van Jericho, gingen ze tegen elkaar en zeiden: hij niet. Voor hem is het niet. Voor hem kan het niet. Er zijn wel eens mensen die zeggen dat ze gunnend zijn. Ja, maar ik weet niet of je gunnend bent voor je vijanden. Dat weet ik niet, hoor. Weet je waar je gunnend voor bent? Voor je vrienden, je kinderen. Maar als Zacchaeus je voor 10.000 euro heeft afgezet met de belasting, dan weet je niet of je hem graag genade gunt. Voel je wel? We praten soms wat, hè. In ieder geval hier niet. Niet Zacchaeus. Die is te slecht en te vuil om het te houden met die Romeinse overheid. Niet Zacchaeus. En hij kon niet vanwege de schade. Ik woonde in Apeldoorn bij dat oude paleis. En soms was het Koninginnedag van de oude koningin. Ouderen weten dat nog wel. En dan hoefden we niet zo ver te lopen naar dat paleis het Loo. En er stonden heel veel mensen, want ze kwamen op het balkon. En weet je wat mijn vader dan deed? Als we wat laat waren, dan tikte hij wat mensen om de schouder. Hij zegt: mag mijn jongetje vooraan staan. Want u kunt toch wel over hem heen kijken. En dan drukt hij me door de benen naar het voorste plekje. Maar Zacchaeus niet. Zacchaeus niet. Te slecht en te vuil. Wat doet hij nou? Geeft het maar op? Nee. Nee. Kon hij niet. Als God je trekt, kan je het niet opgeven. God trekt door. En dan ziet u dat kleine mannetje door de straten van Jericho. Want hij weet langs welke weg die komt. En dan ziet u hem lopen vooruit door de straten van Jericho. En daar op een hoekje, daar staat een sycamoortree, een wilde vijgenboom. Een wilde vijgenboom was een gebedsplaats, want een wilde vijgenboom heeft lage takken en grote bladeren. Daar kun je je verschuilen. Hij verschool zich voor mensen. Versta je me? Hij verschool zich voor harde mensen. Op een klein plekje in de boom. En hij dacht zich te kunnen verschuilen voor God. Hij zegt: ach, de Heere zal me wel ook niet zien. Maar weet ge dat niet, mijn medereizigers naar de eeuwigheid, dat alles naakt en geopenbaard is voor degene met wie we te doen hebben. U kunt wel denken dat u weg kan schuilen, maar je kan voor God niet wegschuilen. Hij zegt: ik weet waar je woont. En wat je doet. En wat je zoekt. Dat weet ik. En straks zullen de boeken geopend worden. Het boek van Gods alwetendheid en het boek van uw conscientie. En als je geen verzoening gevonden hebt, zal het u voor eeuwig veroordelen. Hij weet waar u woont. Uw woorden, mijn woorden, gedachten en werken.
Zitten hier nog zondaars die denken zich voor God te kunnen wegschuilen? Nee, vriend. Heb je boekhouding bekeken van het jaar? En je familierelaties en je kerkproblemen? Dat allemaal gezien. Het is naakt en geopenbaard voor degene met wie we te doen hebben. Hoe vreest gij dat niet? Vreest gij dat niet? En ja, weet u wat wij dan denken? Er zijn slechte mensen en goede mensen. Dat denken wij. Farizeeërs denken altijd dat er slechte mensen zijn en goede mensen. Maar weet je wat de Heer zegt? Er is geen onderscheid. Daar is geen onderscheid. God heeft van de hemel neergezien over iemand verstandig waar die God zocht. En hij vond er geen één. Alle zijn we afgeweken en derven de heerlijkheid Gods. Onze voeten zijn snel om bloed te vergieten. Vernieling en ellendigheid is in onze wegen. En de weg des vredes hebt u niet gekend. Zeg de Heer, mag ik eens vragen, heeft de wet zijn werk in uw leven gedaan? Dan kom ik op catechisatie, hè. Ik zeg, kinderen, er staat, gij zult niet stelen. Ik zeg, wat heb je zondag gehoord van dit gebod? En dan van de 100 zeggen 99, ik mag niet stelen. Ik zeg, jammer, jammer. Ja, maar je mag toch niet stelen? Ik zeg, jammer, jammer, jammer. Maar één klein meisje in de hoek begon te huilen. Ze zei, dominee, weet je wat ik zondag gehoord heb dat ik gestolen heb? Ik zeg, ach kind, er is nog een middel voor. Het bloed van Christus reinigt van alle zonde. Kijk, wij moeten ontdekt worden. We deugen niet, maar daar moet je aan ontdekt worden. Of denk je dat je nou al wel deugt? Dat je zelf wel kunt besluiten. Goed of kwaad. Denk je dat? Weet je wat de catechismus zegt? Tegen al de geboden Gods zwaarlijk gezondigd en geen daarvan gehouden. Weet niet meer horen, moet je zelf weten. Dat is wel waar. Dat is wel waar hoor. Als je er iets van zou inleven, dan zou je zeggen, wonder dat er nog een aardappeltje op een brood en een visje in mijn net gevangen is. Ja. Dan zeg je niet, ik moet dankbaar zijn. Moet je helemaal niet. Ga vanzelf. Loutere goedheid, liefde koorden, enkele goedheid, gemeente. De wet moest zijn werk doen. Hè? Maar we moeten niet alleen leren tegen de wet gezondigd te hebben, ook tegen het heilige evangelie. Hoe lang zit je onder het woord Gods, onder het evangelie? Heeft hij zich aan u geopenbaard tot zaligheid? Zijt gegeven een waarzaligmakend geloof? Is Christus de uwe geworden afgelopen jaar? Moet je eerlijk zijn. Ben je een nieuw mens geworden? Ben je een nieuwe Zacchaeus geworden? Want die in Christus is een nieuw schepsel. Al het oude is voorbij gegaan. Alles nieuw geworden. Ik kreeg 14 dagen geleden een telefoontje van een vriend uit onze buurt. 83 jaar oud. Hij zegt, dominee, zegt hij, van de week, zegt hij, heeft Christus me bekleed met zijn gerechtigheid. Ik heb vrede gevonden in het bloed des lams. We hebben samen even gehuild. Vanwege dat grote, eeuwige wonder. Dat God naar een mens omziet. Maar ik ga weer terug. Wij staan niet alleen schuldig aan de wet. Maar ook schuldig aan ongeloof.
zonde tegen het evangelie. En als dat in je leven gebeurt, word je een verloren zondaar. Weet gij het niet dat het de goede tierenheden des Heren zijn, die tot bekering leiden? Was nou bekering? Moet die wet eens uitleggen. Wat is bekering? Dat is boete, dat is berouw. Wee mij dat ik zo gezondigd heb. Dat is een smart in je ziel, die de wereld die kan troosten, dan alleen de grote trooster, de middelaar Gods en der mens, die de tranen van de ogen afwikt. Hoor je het dan niet uit de psalm? Ik ben door uw wetten schenden, krom van lende neergedrukt door smart. En dan wilde hij Jezus zien, wie hij was. Maar hij kon niet vanwege de schade, ze stonden allemaal in de weg. Hoeveel mensen staan nu in de weg? Verhindert ze niet, zegt de Heer tegen de apostelen. Laat de kinderen stoppen komen, verhindert ze niet, want daar zulk is het koninkrijk der hemelen. En hij kon niet, vanwege de schade. Hij kon niet vanwege zijn moeder, vanwege zijn vader, vanwege die dominee en die kerkraad en die kerkvoerdij in Alblasserdam. Hij kon niet vanwege mij, verhindert ze niet. Gaan we voor ze staan. En hij loopt door, hè. Dominee, nou leg je er wat in. Nee, ik leg niks in, ik zal het je uitleggen. En dan vindt hij die sycamoortree, dat is een wilde vijgenboom. En hij klimt erin. En tussen de bladeren kijkt hij door. Probeert zich te verstoppen. Als God in je leven komt, probeer je te verstoppen. Maar God ziet je overal. Dan kruip je in een hoekje. Dat is echt zo. Dan neem je het achterste plaatsje in de kerk. En als het kon, nam je het nog buiten de deur. Niet waardig dat onder zijn dak zou inkomen. Hoe weet je dat? Nou luister dan. Want hij zou door die weg komen, nee. Hij zou door die weg hem opzoeken, nee. Hij zou door die weg voorbij gaan. Hij zou hem 1 keer zien. En hij zou hem wel voorbij gaan. Versta je? Die man zei niet, ik ben een zondaar en nou ben ik bekeerd. Die man zei niet, ik heb zonde schuld en nou ben ik op weg naar de hemel. Maar die man was met schuld op weg naar de hel. En de Heer Jezus zou al aan hem voorbij gaan. Ja. Hij zei niet, nou, maar die kijkt wel naar me. Nee. De mensen keken niet naar hem en God zou ook wel niet naar hem kijken. Die zaligmaker zou hem wel niet zalig maken. Versta je me, mensen? Kijk, dat leert de schrift. Dat leert de schrift. Dat is boete. Als er geen boete is, is er geen dankbaarheid. Als er geen berouw is er geen vergeving. Zitten hier nog mensen aan de muiden. Die moeten zeggen, van de week zijn mijn boeken opengegaan. Mijn jaarboeken, mijn geestelijke boeken. Hij zal wel aan mij voorbij gaan. Is toch rechtvaardig? Is toch rechtvaardig? Catechismus is zo'n heerlijk boek, hè? Die zegt, aangezien we naar het recht
rechtvaardig oordeel Gods tijdelijke en eeuwige straffen krijgen. Nee, dat staat er niet. Nee, dat staat er niet. Weet je wat er staat? Verdiend hebben. Verdiend hebben. Hij zal wel voorbij gaan. Gemeente. En daar zit hij. Ze komen eraan. De Heer Jezus en velen volgen hem. Velen hebben de Heer Jezus gezien. En Zacchaeus wil hem ook zien. En daaronder aan de boom stopt hij. En hij zegt, Zacchaeus, kom eruit, grote dief. Ga je straffen. O wonder, nee. Zacchaeus, ik zei een pak slaag geven. O wonder, nee. Zacchaeus, je hebt alle mensen bedrogen. De wereld verleefd. Je verleden veracht. De Romeinse overheid gesteund. Tegen je eigen volk onreinheid betracht. Landverrader. Uit die boom. Nee. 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 Zacchaeus, ik heb haast u. Ik heb je lief, mijn eeuwige liefde. Ik heb je van mijn vader gekregen. En ik moet je zalig maken. Ik moet toch goddeloos mens zalig maken. God rechtvaardigt de goddeloos. Zacchaeus, ik heb je lief, mijn eeuwige liefde. Ik heb je in de stilte der eeuwigheid, in het onderling beraad tussen de drie goddelijke personen, heb ik je van mijn vader gekregen. Want mijn vader zei, eis van mij en ik zal u geven de heidenen tot uw erfdeel. Niet net de mensen, verloren mensen. En toen heb ik jou gekregen, Zacchaeus. Hij hoeft ook niet te vragen, hoe heet die man in de boom? De Heer Jezus hoeft niet te vragen hoe u heet, hoor. Hij zegt, Zacchaeus, mijn bruidskerk, mijn kind. Ja, mooi. Ik heb vroeger gedacht dat ik een klap kreeg. En dat hij me dood zou slaan heb verdiend. En toen heeft hij me gekust. Met de kussen van zijn mond. Vrede, eeuwige liefde. Zacchaeus dacht, hij zal zijn hoofd wel omdraaien als die hier langs loopt. Ik heb ook gedacht, hij wil nooit meer naar me kijken. Dat vuile mannetje. Dominee, je moest eens weten wat er van binnen kan huiseren. En ik keek. Hij zegt, mijn Zacchaeus. Mijn kind. Ik moet van mijn vader. In uw huis blijven. Weet je, gemeente. Weet je waar wij denken dat we ons huis op moeten knappen voordat Jezus komt. Voordat de Heer Jezus komt. Hè? De rommel uit huis. En dan wachten tot hij komt, hè. Maar weet je waar die komt bij mensen die denken dat hij nooit komt? Nou, geloof ik niet. Moet je zelf weten. Moet je toch zelf weten. Mensen ook niet geloven. Het zal op een wonder aankomen. Een eeuwig wonder. Ik
moet in uw huis. En weet u waarom dat zo wonderlijk is? Wel, de Joden wilden niet in huizen van zondaren komen. Want dan werden ze besmet met de zonde van zulke zondaar. Daar werden ze onrein door. U weet, als de Heer Jezus veroordeeld wordt, dan wordt hij de trappen van Pilatus opgedreven. En de Joden wilden die trappen niet opgaan, want dan konden ze geen avondmaal vieren. De Joden dachten dat avondmaal alleen is voor nette mensen en niet voor zondaren. Dus wettische gerechtigheid is ijdele vroomheid, is de gerechtigheid der wet. Is blinde ijver zonder waarheid. Maar wat doet nou de Heer Jezus? Hij zegt, je huis is niet te vuil. En ik neem je zonde. De zoon des mensen. Staat er, hè? Hij is mens geworden. Weet je waarom? Om de wet voor Zacchaeus te vervullen. Om te doen wat Zacchaeus niet doen kan. De volmaakte wet houden. En om schuld te betalen aan het kruis van Golgotha. O zondaar, hoe lang zult ge nog voortvaren in uw weg zonder God? Kijk, er zijn ook mensen die denken dat ze netjes leven. Maar God zegt, er is er niet één. Hij zegt, want niet alleen je daden, maar je woorden en gedachten weeg ik. Zou je dan willen dat het hierop stond? Waar je vanochtend aan gedacht hebt, misschien wel in de kerk zelfs. En God weet het. Is er nog iemand op dit morgenuur hier die kan zeggen, ik ben rechtvaardig in mijn werken? Kunt u nou boven Zacchaeus uitkomen, arme ziel? Weet je wat het eigenlijk op dankdag zou moeten zijn? Wij hebben gezondigd en derven de heerlijkheid Gods. Ik kan niet bestaan en u kunt niet bestaan. Want wie zal bestaan in het gericht? U is er maar één, dat is Christus. De zoon des mens. Weet je wat hij zegt? Als hij zegt, ik wil in uw huis komen en blijven. Dan zegt hij, ik wil uw vuile zonde hebben. Dan krijgt u mijn gerechtigheid. Ik wil uw misdaden hebben. Want de straf die ons de vrede aanbrengt, was op hem. En hij komt vanochtend hier door aan de muiden. En hij zegt, ik wil uw ellende hebben. O, Zacchaeus in ons midden, die niet meer bekeerd kan worden. Mag ik eens vragen, ken je hem? Heb je hem ontmoet? Is die wonderlijke ruil in je leven geschied geworden? Ben je van Christus geworden? Ja? Nee? Weet je niet? Dan zal het wel niet horen. Je weet ook al wel wanneer je getrouwd bent, zeker? En zou je dat niet weten? Als Christus, de Heer Jezus, je bruidegom wordt. Zou je dat niet weten dat je een nieuw mens bent geworden? Niet? Geloof je dat? Dat weet ik niet hoor. Peter zegt dingen die onder ons volkomen zekerheid hebben. Kijk, Rome zegt, je kunt het niet weten. Waarom niet? Mengen wet en evangelie. Mijn doen en Gods doen. Mengen kun je het nooit weten. Maar je durft niet. Nee, je durft niet. Maar als het nou alleen zijn werk is, zou je nog zalig kunnen worden. Toch? Ik moet heden in uw vuil huis blijven. U zult
eeuwige wonder van vrije genade. We gaan zingen 73, 12e vers. Psalm 73 en nou het 12e vers. Ik zal dan gedurende bij u zijn in al mijn noden, angst en pijn en wat er verder volgt. Gaat hij nooit meer weg. Hij zegt niet, je moet in je huis komen. Heel veel mensen zeggen, vandaag komt hij, morgen gaat hij weer weg. Niet waar. Als hij 1 keer komt, blijft hij, voel je dat altijd, dat zeg ik niet. Dat zeg ik niet. Maar 1 ding zegt hij wel, ik ga u niet begeven en ik ga u niet verlaten. En Sion zegt, ge hebt me vergeten en verlaten. Hij zegt, nee hoor. Want als ik kom, blijf ik. Al verzondig je 1000 keer. Al sla je me soms in mijn aangezicht. Dan ben je traag geworden in de liefde. De eerste liefde verlaten. Ik ga toch nooit meer weg. Wel gij mijn rechterhand woudt vatten, ge zult me leiden door uw raad. Ik dacht vroeger dat ik de Heere moest volgen. Weet je wat hij me geleerd heeft? Dat hij mij volgt. Want genade en waarheid zullen u volgen al de dagen van uw leven. Hij is de goede herder. En misschien zit hier iemand die zegt, vroeger heb ik betere dagen gehad. Maar ik vrees dat hij me verlaten heeft. Ik ben in de zonde gevallen. En niemand kijkt me naar om. Ik ben zo'n randkerkelijke geworden. Ik heb in de macht van de vorst der duisternis geleefd. Niet waar, maar in donker. Weet je wat de kerk is? Vlees. Weet je wat Paulus van zichzelf zegt? Het goede dat ik doen wil, doe ik niet. Weet je wat hij zegt? Ik jaag ernaar. Of ik het ook grijpen mocht. Maar dan zegt hij er wat bij. Waartoe ik gegrepen ben, zegt hij. Dat wel. En de Heer Jezus zegt, ik heb u in mijn beide handpalmen gegraveerd. Dus de kerk hoor.
een grote K, die van Christus zijn. En uw muren zijn bestendig voor me. En ik zal u niet begeven, ik zal u niet verlaten. Ofschoon een vrouw haar zuigeling verlaten zou. Ik niet, zegt de Heer. Het zal het eeuwige wonder. Ik weet toch dat ik het geroepen werd. In Putten. Een jonge man aan dienst zegt, zou u bij moeder willen komen? Zou u er willen begraven? Ik zeg, ja. U vraagt dat en ik ga niet zeggen dat ik het niet wil. Ik zeg, maar dan wil ik toch eerst moeder spreken. Want ze was nog, ja, die jongen zegt een paar dagen, dan is moeder in de eeuwigheid. Ik zeg, dan wil ik haar spreken dus. Ik kom in een kamer, daar ligt ze. Ik zeg, hoe is het moeder? Ze zegt, 3 dagen, zegt de dokter, breekt het gezwel en ben ik in de eeuwigheid. Oh. Ik zeg, maar hoe is het met je ziel? Ze zegt, ik was 23 jaar. Dominee Holland stond in Putten. Toen is mijn ziel gered. En ik heb een recht en eeuwige leven gekregen. Ik zeg, oh kind. Ik dacht, ik mag nog een pareltje begraven. Valt. Maar toen zei ze wat. Toen zei ze, dominee, dat is het grootste wonder niet. Ik zeg, wat nou dan? Ze zegt, dominee, zegt ze, ik heb 1000 keer mijn bekering verzondigd. En genade veracht. En dan ben ik niet trouw geweest. Maar mijn Heer is trouw geweest, zegt ze. Dat is het grootste wonder. En ik begreep het. Het is toch een wonder, hè. Dat God zegt, ik wil niet meer mee te doen hebben. Dat hij dat niet zegt, hè. Dat is toch een wonder. Als je nou vandaag hier in Arnhemuiden zit op deze dankstond, is toch een wonder. Dat moet voor Gods volk toch een wonder zijn. Tenminste. Ik denk wel, ik leg mijn bijbeltje op de preekstoel trappen, ik ga naar huis, want zo'n man, dat kan toch niet. Maar dan houdt 1 ding me tegen, dat is de naam van de Heer Jezus. Voor een doemeling en een vloekeling. Begrijp je me? Indien wij ontrouw zijn, hij blijft getrouw. Waarom? Hij is niet trouw aan zijn kerk, hij is trouw aan zichzelf. Hij kan zichzelf niet verloochenen. Ik moet heden in uw huis blijven. Ja, maar ik voel hem niet meer. Nee, ik heb de geest bedroefd. En de gevoelige genade is verduisterd. Maar nou vraag ik dat volk, als dat in ons midden is. En ik geloof het eigenlijk, voel ik. Wie is die dan? Zou ik vanochtend kunnen zeggen, hij is blank en rood. En draagt de banier boven 10.000. Zijt ge met de bruid van het hooglied traag geworden op uw bed? Heeft hij aan de deur geklopt en was getraag om op te staan? Heeft hij die liefdesolie nog aan de deur gehangen? En zijt ge opgestaan door de straten gegaan en gezegd, waar is mijn liefste? Ik ben hem kwijtgeraakt. Hij is u niet kwijtgeraakt. Want ongedacht en onverwacht vindt hij u weer in uw schande en schaamte. Ik moet heden in uw huis blijven. Kijk, heb je dat, hè? Dus in de dogmatiek, hè? De volharding der heiligen, nee. Zo wil ik het eigenlijk niet noemen. Zo wordt het wel genoemd. Maar ik wil het eigenlijk noemen de volharding van God met zijn kerk. Hij houdt het vol. Met een mens. Die zich schaamt vanochtend. Op dankdag. Of niet?
hij ontving hem. Dat is het geloof. Het geloof is het instrument om te ontvangen wat God geeft. En hij ontving hem met blijdschap. De Heer Jezus, zaligmaker voor Zacchaeus, een ellendeling, en hij ontving hem met blijdschap. Wat voor blijdschap? Dat hij ook bekeerd was? Nee. Dat hij er nou ook bij hoorde? Nee hoor. Wat dan? Weet je het? Dan zingen ze in God verblijd, aan hem gewijd, van zere weer. Die zijn niet blij om God, maar in God. Dan zingen ze in God verblijd. Vrede, blijdschap des geestes, eeuwige vreugde, werd ze deel. Toen was heel zijn centenboeltje niks meer waard. Ik heb 2 keer in mijn leven geweten dat de wereld niks waard was. En dan moet ik maar over punten. Het eerste punt was toen ik onverzoend onder een vloekoordeel over de wereld liep, kinderen. Ik niet meer kon slapen, niet eten, niet drinken. Toen was heel de wereld me geen cent waard. Want ik was onbekeerd en onverzoend. Daar heb je me, jongen. Heel die rommel niks meer waard. Want ik ben onbekeerd, ik moet sterven, ik kan niet sterven. Ik probeerde 's nachts wakker te blijven. Ik denk, als ik wakker blijf, lig ik misschien niet in de hel dom. En na een bange nacht worstelen viel ik in slaap. En toen ik 's ochtends opstond, toen was het met kracht en het zijn de goede tieren. Heden de zeer dat hij niet vernieuwd bent. Ik was niet bekeerd hoor, want dat is buiten Christus nog. Dat is nog buiten Christus. Maar toen dat wonder, geliefde, dan ga ik ook niet breed, maar ik wil dat toch vanochtend hier, God weet het, neerleggen. Toen ik warm geworden ben in dat ogenblikje daarbinnen. Toen werd ook heel de wereld niks meer waard. Om de uitnemendheid der kennis Christi. Versta je me? Dan zingt die dichter, hè. Lodestein, weg wereld. Weg schatten. Gij kunt niet bevatten hoe rijk ik wel ben. Ik heb alles verloren, maar in Christus verkoren, wiens eigen ik ben. Moet blijven. Ik kan me zo niet zeggen, dat geldt voor iedereen. Nee. Het zal een wonder worden in ons leven als het waar is. Kun je dat ook zien? Ja. Wij willen ons huisje altijd opruimen voor de Heer Jezus komt. Maar het wordt pas echt opgeruimd als die komt. Jan Geens in Nieuw-Lekkerland, een kind van God. En in Nieuw-Lekkerland werd een caféhoudster bekeerd tot God. En toen zegt die caféhoudster, Jan. Ze zegt, Jan, ik wil mijn café verkopen. Hij zei, niet doen. Nou, hij zei, je moet dat café niet aan een ander opzadelen. Niet verkopen. Gewoon doordoen. Nou, vaak willen we van onze ellende af om het goud te verkopen en anderen ermee, hè? Nee. Nee hoor. Nou, zei je, doe maandagavond dat ding weer open. En de eerste klant die zegt, ik wil graag dit van je kopen. En ze zegt, moet je niet doen. Dat moet je niet doen, zegt ze. Want je gaat naar de eeuwige verdoemenis. Hij doorgaat zoals je bent. En er is een zaligmaker, zegt ze. Jongen. Knoei al je rommel. Je moet straks sterven, God ontmoeten. En dan vertelt ze de heerlijkheid van die zaligmaker. Weet je wat er gebeurd is? Die man laat zijn flesje staan. En hij komt nooit meer terug. Om een lang verhaal kort
kort te maken, aan het eind van de week was het café zonder klanten. Hij zag tegen elkeen waar zijn vroege vriend mee was verteld wat God aan de ziel gedaan had. Begrijp je? Dat moet niet. Dat moet niet. Maar je kan niet laten, de apostelen konden niet laten te spreken van hem. Die ze hadden leren kennen. In die naam. Kijk, wij praten over dankbaarheid, hè. En dan moeten we dankbaar houden. Ja, als het nog moet, zal het wel niet veel weten. Maar als je hier nou zit als een onwaardige zondaar opgeraapt door genade. Dan zeg je, Heere, wat zak vergelden. Voor de weldaad aan mij bewezen. Dan weet je geen raad, hè. En weet je wat die psalmdichter dan zegt? Dan zal ik de beker der verlossingen opnemen. En dan wordt je huisje anders. Want dan staat hij en dan zegt hij, de helft van mijn goederen geven ik aan de armen. Hij was rijk, hè. Hij zei, ik haal alles van de bank en de helft geef ik aan de armen. De Heer Jezus had niet gezegd, dat moet je voor de kerk over hebben, bewijs. Hij zegt, de helft geef ik aan de armen. Want die schat des hart is meer waard dan alles van de wereld. Ja. Ik geloof als God je bekeert, slaat hij een gat in je portemonnee. Niet altijd, hè. Andere keer weet weer hebben, hè. Ik weet dat wel. Want dan ben je bang dat je niet aan je eentje komt. Ik weet dat wel. Maar tweede. En hij zegt, wat ik gestolen heb, ontvreemd heb, geef ik viervoudig weder. De schrift zegt tweevoudig. Maar hij zegt, ik doe dubbel. En toen is hij door de straten van Jericho gelopen. En dan klopte hij aan. Hij zei, Jan, ik heb je verleden week voor 1000 afgezet. Hier rij je 4000. Ik heb eens een meisje gehad in een van mijn gemeentes. Waarvan ik geloofde dat God in de ziel werkte. En ze komt een keer bij de moeder. Ik hoorde dat. Toen zegt ze, moeder, dat was nog de gulden tijdperk. Toen zegt ze, moeder. Ze zegt, hier rij je 100 gulden. Ze zegt, waarom mijn kind? Zegt ze, moeder. Ik heb vroeger uit je portemonnee gestolen. En hier rijdt met de rente terug. En toen gingen ze naar de buurman. Toen zei ze, buurman, ik heb appels gestolen, zegt ze. Ik wil je graag wat geld geven. Kijk, dat is echt. Dan moet je niet dankbaar wezen. Tegenwoordig moeten ze, gaan ze de wet weer achter het evangelie zetten. Dan moet ik dit en dan moet ik zus. Ik zal eens vertellen, ik geloof er helemaal niks van. Nee. Het vloeit uit de bron. Dat is water op het land. Dan gaat hij opstaan, dan zegt hij. Mag ik eens vragen, waar is nou je schat? Want waar uw schat is, daar zal uw hart zijn. Paulus zegt omwonden te zijn. En met Christus te zijn. Is verreweg het beste. En vandaag kan je het missen, moeder, morgen niet. Het is toch vreselijk. Vandaag ben je overal los van, morgen zit je overal vast aan. Vlees en geest. Soms weet je met je eigen geen raad. Soms heimwee. En soms wil je nog wel 1000 jaar wonen. Ja? Soms wel eens heimwee, hè. Als je bruidegom boven is. En soms wil je hier 1000 jaar wonen. Ja.
Arnhem-Muiden krijg je ook ruzie hier. Maar dan zeggen ze, hij is bij een zondige man naar binnen gegaan. Dat is toch een zaligmaker voor niks, want hij hoort eigenlijk bij nette mensen naar binnen te gaan. Niet waar, hè? Weet je wie het ook niet mooi vond? De discipelen niet. Want alle zeiden. Ik hoorde dus een dominee en zei, ja, die moordenaar aan het kruis, dat is een mooie preek. Maar als de moordenaar, neem me niet kwalijk, ik choqueer u misschien. Maar als de moordenaar van je kind zou zijn, zou je het ook een mooie preek vinden. Moet je eerlijk zijn. Zou je dan zeggen, het is een mooie preek. Als hij een klap op je wang gegeven heeft en hij krijgt genade, zou je dachten. Weet je wat hij dan zegt? Hij is bij een zondige man naar binnen gegaan. Die me toen bedrogen heeft. Weet je waar God huishoudt? Waar jij er niet op rekent. Want hij is een vriend van tollenaren en zondaren. Was dat niet waar? Er werd geen mens zalig in Arnhem-Muiden. Als dat niet waar is. Maar het is wel waar. Want hij is tot zonde gemaakt, opdat zijn volk rechtvaardigheid God zal worden in hem. Ja, kijk, dankdag. Kun je niet organiseren. Heb je van het jaar ook dankdag gehad? Kun je niet organiseren, zeg maar, zullen ze dankdag houden. Dan zit je hier en dan zeg je, ah, wat ben ik toch ondankbaar. Vroeger was ik nog dankbaar. Maar het oude schijnt wel weer teruggekomen te zijn. Maar hij gaat toch niet weg. Hij blijft. Ja. Ik zei ze maar zeggen, al zou je hard bij hem weg willen lopen, hij loopt harder dan jij. Want hij zegt, ik zal geen van degenen die mijn vader mij gegeven heeft, verliezen. En de poorten der hel zullen mijn gemeente niet overweldigen. En Jezus zeide tot hem, heden is deze huizen zaligheid eeuwig behoud geschied. Nadermaal ook deze een zoon van Abraham is. En dan zeggen de kanttekeningen, niet natuurlijk alleen een Jood, maar geestelijk. Door het geloven in Christus. Een zoon van Abraham. Een kind van God. Een nieuw mens geworden. Want de zoon des mensen is gekomen. Nou, als je gekomen bent, dan ben je er toch. Mag ik er vanochtend ook zeggen, hij is gekomen en hij is er nog. Om vanochtend in Arnhem-Muiden te zoeken. En zalig te maken. Die niet meer zalig kunnen worden. Die denken, hij zal wel voorbij gaan. Ik heb te veel gezondigd. En hij is er nog. En hij is vanochtend door uw straten gegaan, Jericho, een vervloekte stad. Omdat er nog een Zacchaeus is, een meisje of een jongen, die zalig moet worden, omdat God het wil. Hoor je hem zingen? Ik zal eeuwig zingen van Gods goede tieren heen. Hij heeft gedacht aan zijn genade, zijn trouw aan Israël. Dat is tegen wel wonder. Ik ben 1000 keer weggelopen. Ik heb hem wat verdacht. Nou, ik niet, dat dacht ik wel. Je zijt te vroom om bekeerd te worden. En te goed om gerechtvaardigd te worden. Maar hij heeft gedacht aan zijn wat? Genade. Zijn trouw aan Israël. Nooit gekrenkt. Het ware
niet bekeerd, dan ga je naar de hel. Maar met de gerechtigheid van Christus word je een nieuw mens. Echt waar. Echt waar. Kinderen. En hij is heden door uw straten gewandeld om Zacchaeus op te zoeken. Om Jezus wil. Amen. Laat ons heen. Ach, Heere, gun leven aan onze ziel. Dan looft onze mond uw trouwe hulp. Stier ons dan in rechtersporen. En als hier iemand zit die juist door deze prediking boos wordt hem toch te sterk. Want wie zal met u twist en vrede hebben? Alles wonder dat we voor u onder mogen doen. Gedenk de gemeente. Gedenk de zielen. En waar de schat is. Er is raad gedenk nog aan die weduwe. En andere weduwe en weduwnaren. Wezen, half wezen. En die eenzaam zijn zonder u. Bezoekt u ze nog eens. Om Jezus wil.